Leuk dat je kijkt naar deze aflevering van De Verkenners op vakantie. En wat is er op vakantie lekkerder dan heerlijk buiten genieten van een vers broodje? In deze aflevering ga ik jou veel vertellen over het eten hier in Israël. En als eerste neem ik je mee naar ons favoriete bakkertje voor een heerlijk vers broodje. Ga je mee? Heb jij wel eens een pita op? De lekkerste vind je echt hier in Israël. Wat voor brood is hier nog meer? Nou, je hebt allerlei soorten brood. Baguette, challah. En een challah, dat is het zoete Shabbatsbrood. Op vrijdag ligt de winkel hier vol met galot. Je ziet hier ook heerlijke borekas liggen. Dat zijn bladerdeeghapjes. Ze zijn ontzettend favoriet hier in Israël. En het leuke is, aan de vorm kun je zien welke smaak het is. Je hebt vast wel eens gehoord dat heel veel Joden zich houden aan kosher eten. Het woord kosher komt van het Hebreeuwse woord zuiver of geschikt. In de woestijn heeft God aan het volk Israël de voedselwetgeving gegeven. En daarin heeft God aangegeven dat bepaalde dieren rein zijn, zoals rund of geit. Maar er zijn ook onreine dieren, dan moet je denken aan varken of kameel. En die mogen dus echt niet gegeten worden. Misschien heb je wel eens gehoord dat bij kosher eten geen melk en vleesproducten samen worden gegeten. Dat komt bij het gebod vandaan dat een geitenbokje niet gekookt mag worden in de melk van zijn moeder. En in later tijd hebben rabbijnen besloten dat daarom vlees en melk nooit samen gegeten kunnen worden. Die regel heeft best hele grote consequenties, want dat betekent dat een maaltijd of met melkproducten of met vleesproducten is. En veel religieuze Joden hebben daarom ook twee keukens. Een keuken waarin gerechten klaargemaakt worden waar melk in zit en een keuken voor vleesgerechten. Bij deze bakker wordt niks met vlees verkocht en toch heb je twee soorten broden en gebak. Je hebt parve en galavi. Galavi betekent dat er melk in zit. Galaaf is melk. Dus dan heb je gebak en brood waar melk of boter in is verwerkt. En wat parve is, dat ga ik je uitleggen bij de supermarkt. Wat is parve nou eigenlijk? Nou, parve betekent dat je dat product zowel bij een melkmaaltijd als bij een vleesmaaltijd kan eten. Dat is dus heel handig. Je kunt denken aan honing, aan eieren, maar bijvoorbeeld ook gewoon aan olijven. Op alle producten hier in Israël staat dan ook waar het product bij hoort. Hier staat op parve. Maar er zijn ook producten, daar staat op galabi, kun je het bij een melkmaaltijd eten. Of basari, dan kun je het bij een vleesmaaltijd eten. Verder vind je op bijna alle producten ook een bepaald stempel. Dat stempel komt van een rabbinaat en dat betekent dat een rabbijn de fabriek heeft bezocht waar die producten zijn gemaakt. En hij heeft gecontroleerd of ze zich daar ook houden aan de koshere regelgeving. Ben jij lekker op vakantie in Israël en ontbijt je heerlijk in een hotel? Dan moet je maar eens opletten. Het ontbijt is bijna altijd galavi. Dat betekent met melkproducten. Je vindt er allerlei soorten yoghurt en allerlei lichte kazen. Maar vlees zul je daar niet aantreffen. Wat je wel heel veel vindt zijn salades. Daar houden ze van hier in Israël. Wat is er fijner na een heerlijke vakantiedag dan even makkelijk wat te eten halen? Helaas vind je in Israël niet zoveel snackbars waar je een patatje met en een frikandel kan halen. Maar er is een heel goed alternatief.
ik neem je mee naar ons favoriete falafelrestaurant in Abu Ghosh. Dat is net buiten Jeruzalem. Kom mee naar binnen, dan zie jij hoe ze falafel gaan maken. In Israël wonen twee volken, Joden en Arabieren. En dat is heel goed terug te vinden in alle verschillende gerechten die hier in het land worden gegeten. Een typisch Arabisch gerecht is bijvoorbeeld falafel of knaffe. Knaffe is een zoet gebak gemaakt van geitenkaas. Heerlijk! Joden zijn van over de hele wereld naar Israël toe gekomen. En het leuke is dat ze vanuit al die gebieden verschillende smaken meenamen. Zo namen Joden uit Noord-Afrika shakshuka mee. Dat is een gerecht waarbij eieren worden gekookt in tomatensaus. En nu falafel. Falafel is een heerlijke voedzame hap gemaakt van kikkererwten. De kikkererwten worden gemalen en worden daarna gefrituurd. Wil jij een pita met falafel? Dan doe je vaak eerst lekker hummus erin, ook gemaakt van kikkererwten. Daarna wat salade en daarin doe je die heerlijke falafelballetjes. Een scheutje tchina eroverheen om het smeuïg te maken en het genieten kan beginnen. Wij genieten hier in Israël ontzettend van het heerlijke Israëlische eten. En terwijl ik hier zit, denk ik aan een les die de Heer Jezus zijn discipelen meegaf. Hij zegt dan tegen hen dat een vader zijn kind nog geen steen geeft. Misschien denk jij bij een steen aan zo'n mooie Nederlandse baksteen. Of bij brood aan een lekkere bruine boterham. Maar brood ziet er hier in Israël zo uit. En sommige stenen hebben inderdaad wel wat weg van een pita broodje. En de les van Jezus is dat als nou een aardse vader zijn kind geen steen geeft, zou dan de hemelse vader zijn kinderen niet geven waar ze om vragen? Ik ga genieten van dit heerlijke eten. En ik hoop dat jij hebt genoten van deze video. Abonneer je even, doe een like en laat hieronder eens weten welk eten in Israël jou het lekkerst lijkt.